Dit is de Yangtze haven in Rotterdam. 9000 jaar geleden was dit geen zee, maar land. En hier woonden jagers en verzamelaars. Archeologen hebben resten van hun kampje onderzocht en hebben allemaal etensresten gevonden. Botten van de dieren waar ze op jaagden, van de vissen die ze vingen en plantenresten. Onder andere verkoolde eikels. Nou, hier ligt hij dan. Een stukje verkoolde eikel uit de Yangtze haven. In een vitrine in het Rijksmuseum van Oudheden in Leiden. Hij ziet er niet heel indrukwekkend uit, maar hij vertelt toch een heel verhaal over het eten van de jagers en verzamelaars in de steentijd. Maar eikels eten, is dat lekker dan? Eikels, die kan je prima eten. Heel gezond, vol met gezonde voedingsstoffen. Alleen zitten ze ook vol met tannine. Dat is heel bitter en een beetje giftig, dus dat moet eruit. En daar zijn verschillende manieren voor. Wij laten nu de manier zien hoe je het kan doen met gedroogde eikels uit je wintervoorraad. Om te beginnen moet het schilletje eraf. Dus je slaat erop met je steen. Je haalt het nootje eruit. En het schilletje mag weg. Als de eikels gepeld zijn, dan gaan we ze fijn malen, want die tannine die lost op in water. Dus je kunt het met behulp van water kun je tannine weghalen. Dus hoe fijner de eikel is, hoe makkelijker tannine weggehaald kan worden. Dus die grote stukken eikel, die slaan we eerst een beetje kapot. En daarna gaan we malen. En dan krijg je dus dit soort grof spul. En dat grove, dat gaat nog een keer op de maalsteen en nog een keer. Dus na een keer of 3 malen, dan heb je meel. We hebben een flinke hoeveelheid meel gemalen. Nu wordt het tijd om de tannine eruit te spoelen. Dat gaan we doen in een kuil in het zand. Dus die graaft Diederik. Ondertussen haal ik de bladeren van deze takken. Want we willen dat het water straks niet het meel wegspoelt, maar er langzaam opdruppelt. En het beste kan je dat eigenlijk doen met takken van naaldbomen. Maar die hebben we hier niet, dus wij gebruiken deze. Ik maak het meel eerst een beetje nat, zodat het zo dadelijk niet zo met het zand vermengd raakt als we het in de kuil doen. We gaan dus een goede dikke laag van dat vochtige meel gaan we aanbrengen in de kuil. Het moet natuurlijk een beetje hol, dat het water in het midden blijft staan. En het water moet niet te hoog hoeven komen, dat het zand meeneemt naar beneden. Dat willen we natuurlijk net niet. Dus het is eventjes een beetje goed kneden. Poetseren moet ik zeggen. En de laag is zo in het midden, centimeter of 5 dik. Dat was ook de reden dat ik het zand net aan het aankloppen was en vochtig gemaakt heb. Dan hebben we iets minder kans dat het erop valt. Nou, wat we nu gaan doen is eventjes het midden markeren met een takje. Dat straks als we het water gaan schenken, ligt een hele berg met takken en bladeren overheen. Dat je nog weet waar het zat. En nou legt Dorothea er even wat takjes overheen om te voorkomen dat de bladeren al te erg leunen in het meel. Heb je nog wat of wel je goed? Nou, doen we nu het gras op.
En dat zorgt er dus ook voor dat het water dus zachtjes gaat druppelen. Dus we leggen alles zo lekker naar binnen toe, dat het binnen het laagste punt is. Dit is het merktekentje, dat is het midden van onze kuil. Nou, dat lijkt me prima zo. Hier is dus het midden van de plek, hè, waar dus het meel onder ligt. Dan gaat het heel voorzichtig toch nog steeds schenken. Ook al zit er een laagje gras tussen. Je wil toch niet dat er een hele grote golven water in komt. Het moet echt druppelen. Want we willen niet dat het zand en het meel zich gaat mengen. Dus het blijft goed aan het midden rond het stokje. Want als je dus hier helemaal gaat schenken, dan spoel je het zand in het meel. Dus we moeten echt daarmee in het midden. Daarom is het midden ook het hol, hè, want dat vul je op met water en dan blijft het water staan. Ik denk dat dit wel genoeg is zo. Ja, want je wil ook niet dat het hele bed onder water komt te staan en het zand dus mee gaat spoelen. Dus je moet een beetje zo schatten, want wat is de holte van het meel. Nou, mooi. Dan laten we dit gewoon even rustig staan. Dan krijgt dus het water de kans om door het meel heen te zakken in de grond. Neemt de tannine mee. En we komen dus regelmatig terug om iedere keer weer opnieuw wat water te geven. Net een plantje. We hebben het nu heel veel keer water gegeven, dus we gaan eens even kijken of het goed is. Van eikelmeel kan je allemaal lekkere dingen maken. Soep, pap, brood kan je er zelfs van bakken. Wij hebben pap gemaakt, dus laten we even proeven. Even proeven. Nou, dat is een ietsje bitter nog. Maar maak er lekker wat lekkers van. En geniet ervan. Van je eigen eikeltjes pap, eikeltjes brood.